Het weer wordt al een betere dag als gisteren. Meer zinnen en een hogere temperatuur. De wind viel er nog wel fris aan en de week sterk kwam uit het noorden en noordoosten waai. Wel, het waar van joen en vannacht. We hebben het over een heldere nacht, dat wel. En we hebben het over een temperatuur tussen de 8 en de 10 graden. De hogere temperaturen op de eiland, de lagere temperaturen op het vasteland. En de wind die houdt een model, wordt zwak onmatig en komt nog altijd uit noord-noordoost. En dan morgen, ik zei het al, een betere dag is het. 18 en 21 graden, misschien komt er zelfs nog wel een graadje bij. En een protte zinnen, flink wat zinnen. Wel eens even wat bewolking, maar die zinnen had 4 bij de oerhoorn. En dan hebben we het nog net hand over de wind. Die is morgen ik wat minder sterk, matig en vrij krachtig. Komt uit het noordoosten waai, letter wat meer noord-noordoost, maar het viel wel nog volkomen. Een gewone simmerdag, zeg maar. En dan moeten we maar van genieten, want de dagen die volgen jou een heel oorbeeld. Het vooruitzicht op vrijdag hebben we het hoe het bewolkt was. Ja, misschien let er een opklaringje en kans op wat hele lichte ruim vanuit het Waadzee. En daar speelt het in de Waadzee weer een rol. De wind ik noord-noordwest, matig en krachtig. En de temperatuur 16, 17 graden houdt het mooi op. Maar dan, dat koude weekend, het slotweekend van Oeral. Wel, betiden ruim of lichte ruim op sneeuw, maar een paar buien, maar ik flinke droge perioden. Dat is dan nog wel positief. Maar de temperatuur 14 graden en hudde wind in het kust- en waardgebied. En op sneeuw 13 graden en een ruimte het betiden. Een witte boel, een koude boel. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.